Hallo, Jacques hier van op de enorme HP-stand op Drupa 2024. En we gaan eens even horen wat Onno ons te vertellen heeft over de deelname van HP. Onno, goedemorgen. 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 Welkom in hal 17. Ja. Enorm, ik denk dat huge, zeggen ze. Hè? Ja. Nee, prachtig. Onno, toch benieuwd hè, wat HP eigenlijk meegebracht heeft. Er zijn heel veel apparaten, maar Een handvol. Ja. Ja. Er is heel veel spraak, bij iedereen trouwens, over AI. Maar jullie hebben het ook omgedraaid. Jullie hebben ook AI. Ja. Verklaar. AI is typisch een knipoog naar AI. AI is echt een beetje een buzzword aan het worden. En wat is het? Wat doet het? Ja, wat doet iedereen, wat doet het bij jullie? en bij iedereen HP? heeft het erover. En Vooral. inderdaad, wat doet het bij ons? En door het eigenlijk andersom te draaien, IA, die werkt... Intelligent automation, geloof ik dat het Intelligent was? automation. Wat doet dat voor jou? Wat doet dat voor onze klanten? Mhm. En het is eigenlijk een superbelangrijke toevoeging op de nieuwe Indigo-persen die je hier ziet staan bij ons in de hal. We staan hier bij de Indigo 120K. Achter mij staat de Indigo 18K. Machine waarmee we een fantastisch mooie prijs gewonnen hebben hier tijdens de Drupa. Maar het komt er eigenlijk op neer dat deze machines zelfdenkend zijn en de operator ontlasten. En daarbij moet je denken aan het feit dat op het moment dat er ergens een fout zou optreden, dat hij in ongeveer een 30% van de gevallen volledig autonoom die fout kan herstellen. Oké. Op het moment dat er ergens een sheet klem zou zitten, dat kan AI en IA kunnen dat niet voor je oplossen. Daar zul je nog steeds zelf iets aan moeten doen. Maar dan krijg je als operator gewoon hele duidelijke instructies op je scherm. Dit is er aan de hand. En dit zijn de 3 stappen tot de oplossing. En die 3 stappen worden dan ook nog uitgelegd middels het manual. Maar dan krijg je niet het hele manual voor je neus, maar alleen het stukje wat betrekking heeft op die specifieke foutmelding. En daar komt dan ook nog een video bij. Dus daar, omdat we gewoon zien in de markt dat het vinden van operators, het vinden van mensen met een technische background, is steeds lastiger. Ja. Veel van onze klanten hebben wat we noemen een peak season, vaak november, december. Andere klanten hebben hem meer midden in het jaar, afhankelijk een beetje van de business waar je in zit. En dan komen er veel tijdelijke medewerkers komen er binnen. Ja, het is lastig om die volledige inzetbaar te krijgen. Trainingen, dingen. Dus door de toevoeging van kunstmatige intelligentie wordt alles veel gemakkelijker. Ja, want we horen het ook, we zijn hier vandaag ook weer voor de VGC-talks, zoals we het genoemd hebben. Ja. Op het congres en andere evenementen van het VGC. Ja, kwam ook daar duidelijk naar voren. Dus ja, die moeilijkheid van de medewerkers de juiste te vinden. En dan ook die tijdspannen om die mensen dan ook inzetbaar te krijgen, moeilijker en moeilijker. Dus inderdaad, zoals je dan zegt, de intelligente automatisatie. Is dat dan ook zo dat, zal ik maar zeggen, het hele platform van alle machines in Europa, dat die eigenlijk al die cases dan ook uitzuiveren waar iedereen dan van kan van genieten? Uiteindelijk wel, maar het wordt ook heel specifiek gemaakt. Ik zat gisteren met een van onze technical consultants daar ook eventjes over te praten van oké, maar wat betekent dat? En hij legde het in die zin heel simpel uit. Dat 2 klanten die eigenlijk dezelfde machine hebben en die tegenover elkaar zitten in dezelfde straat, die kunnen toch voor de oplossing van een probleem verschillende oplossingen aangereikt krijgen. Omdat de situatie heel specifiek kan zijn op hun pers of zelfs op operatorgedrag, laat ons zeggen. Hè. Dus zo diep gaat die learning, laat ons zeggen. Dus hoe meer info, hoe fijner en hoe gedetailleerder het probleem kan beschrijven. Ja. Heel mooi om te horen. Nou, we gaan toch ook nog heel eventjes terug naar die 120, hè? De Indigo's. Ja. Ik zag hier langs ook nog een HD-versie staan. Wat is hoofdzakelijk eigenlijk, zal ik maar zeggen, de nieuwste versie of het nieuwste wat we van HP eigenlijk moeten onthouden?
Kijk, onze belangrijkste innovatie, zeker nu voor deze Drupa, zit inderdaad op ons digitale B2-platform. We zijn als HP begonnen, ik denk als eerste ter wereld, met het uitbrengen van een digitale B2-pers. Dat was in 2012 de Indigo 10.000. 4 jaar later werd dat de Indigo 12.000. Dat werd in 2020 de Drupa die nooit heeft plaatsgevonden, werd dat de Indigo 15K. En dat is nu geëvolueerd tot de Indigo 18K, die hier achter mij staat. Je zou kunnen zeggen een soort Zwitsers zakmes, je kunt het zo gek niet verzinnen. Je kunt het ermee, je kunt het drukken, rammelt er allemaal lekker doorheen. We hebben 4 jaar geleden hebben we de Indigo 100K uitgebracht. Dat was eigenlijk een, laten we zeggen, versnelde Indigo 12.000. Die een 50% hogere output per uur gaf in vergelijking tot die 12.000 toen. 30% daarvan kwam door de drums sneller te laten draaien. De rest 20% uit automatisering en dingen slimmer. Om die curve eigenlijk ook naar, denk ik dan maar, de offset zoals we het noemen, toch ook kleiner te maken, denk ik. Dat omslagpunt wilden wij verder omhoog Uiteraard is het niet te vergelijken, want dit is digitale personalisatie. Maar heel veel van onze klanten maken natuurlijk die afweging op het moment, zeker op het moment dat men al offset persen heeft. Veel offset gebruikers zien denk ik toch hun gemiddelde run lengths afnemen. Dus dat maakt eigenlijk dat het toch een soort van nodig is om te kijken van oké, wat is er digitaal mogelijk. Dus wij proberen dat omslagpunt verder naar boven te duwen. En dat is zeker met deze machines, de 100K en dan nu de opvolger, de 120K, is dat zeker gelukt. En met de 120K ook weer met de toevoeging van AI kom je eigenlijk heel flexibel uit de baan. Onno, in ieder geval hartelijk dank voor het even toe te lichten allemaal. En ik denk dat inderdaad de gap tussen offset, andere technieken naar het digitale wordt alsmaar kleiner. En als ik daar nog iets op mag toevoegen. Als je het hebt over het kleiner maken van dat gat. We spelen natuurlijk als het gaat in industrial print niet alleen met onze Indigo persen. Maar zeker ook met onze PageWhite inkjet. Maar dat is voor een andere keer. Dat is voor een andere keer. Daar spreek ik heel graag nog een keer over. Bedankt. Dankjewel. En veel succes. Fijne dag, dankjewel. Dag.